Hi, sexy. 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 Als je wil filmen, wat dichterbij. Dit is de auto van Lucinda. Er zit een spin in. Oh my god, oh my god. Oh my god. Wow! Hij loopt! Hij loopt! Ja, waar? Wow! Maak hem dood. Wow, hij is big, jongen, hij is big! Maak hem dood. Ja, pak eens die bezem! Ik film het! Kom op! Ah! Hij kan het onderraken, jongen! Om een batterij! Nee, met die punt! Hij moet op dat matje, dan kan ik hem buiten gooien. Waar is hij nou? Ik ga toch naar die stoel. Eeuw. Waar is die? Waar zie jij? Ja, nee, hij zit. Bring it back. Hey, I can't forget you, baby. Dat was zo genoeg, hè. Bye bye. Ayus. Bye bye. I'm a party and party and party and party and party.